Kees, ik neem aan de kater van afgelopen vrijdag van het gelijke spel verwerkt en die knop staat weer om richting Go Eagles. Ja, we hebben er zaterdag nog even aandacht aan besteed en zondag waren we vrij, dus dat is dan op zich wel lekker. En vanaf gisteren was het gewoon richting Go Ahead. Dus, maar dat moet dan ook, die wedstrijd is geweest en we hebben het laten liggen, maar ja, daar heb je nu niks meer aan daaraan te denken. Dat klopt, maar toch doodzonde, hè? Want anders had je nu in een andere positie gezeten, was je waarschijnlijk gewoon al veilig geweest. Nou ja, goed. In ieder geval had je er een stuk beter voor gestaan. Want twee punten is toch wel een wezenlijk verschil in deze competitie. En RKC wint dan ook nog. Dus je stelt eigenlijk maar vier punten van de nacompetitieplek af. Zo realist. Maar aan de andere kant, die moeten ze ook eerst maar eens zien in te halen. En wij zijn in ieder geval een ploeg die de laatste tijd niet makkelijk verliest. Dus als we dat volhouden, dan komt het goed. Positief ook van die wedstrijd afgelopen vrijdag was een spel van de tweede helft, denk ik. Daar kan je op voortbeduren, denk ik, met die wedstrijd van woensdag tegen Go Ahead in het achterhoofd. Ja, dat klopt. Alhoewel, ik moet zeggen, hoor, Utrecht speelt natuurlijk een ander systeem. En dus daarin zie je dan wel vaker dat het bij één ploeg wel loopt en bij één ploeg niet. Zoals bij ons in het begin van de wedstrijd. Maar daarna vonden we goed de vrije man en waren we ook wel rustig aan de bal. Het was jammer dat we niet de tweede maakten. Dat was eigenlijk het enige wat eraan schortte. Het is in ieder geval wel positief wat je zegt, dat we weer eens een wedstrijd een beetje fatsoenlijk spel hebben laten zien. Want dat was met name de laatste weken gewoon heel erg slecht. Ja, ik wil het net zeggen, want het is toch wel een tijdje geleden dat ik echt NAC ook een tegenstander de wil heb zien opleggen. Ja, klopt. Maar ja, aan de andere kant, dat is niet iets wat is eigenlijk al heel het seizoen wel een beetje zo. En wij zijn niet de meest sprankelende ploeg van de Eredivisie, maar dat maakt ook niet zoveel uit, zolang je maar punten pakt, want daar gaat het uiteindelijk om. En wat ik net zeg, we zijn wel een ploeg waar tegen niet veel ploegen denk ik lekker spelen. En we verliezen ook niet makkelijk, dus we zijn gewoon een lastige ploeg om tegen te spelen. En ja, elke ploeg heeft zijn kwaliteit en dat is onze kwaliteit. Drie punten tegen Go Ahead Eagles, dat zou goed zijn voor de gemoedsrust denk ik, voor iedereen binnen en rondom de club. Ja, klopt. Zeker omdat je daarna natuurlijk met Twente Groningen twee zware wedstrijden hebt. Dus sowieso niet verliezen. Dan komt de Go Ahead ook niet dichterbij. En vandaar dat kijken wat mogelijk is. Maar ja, natuurlijk moet je gewoon spelen om te winnen. Maar ja, dat doen wij op onze eigen manier. Maar de resultaten van Go Ahead in eigen huis, ja, die zijn wel goed te noemen. Ja, dat klopt. Maar ja, goed, dat zegt ook niet zoveel. Natuurlijk zijn zij thuis sterker dan uit. Dus dat mogen duidelijk zijn. Heel weinig ploegen hebben daar gewonnen. Ja, dat wordt gewoon een moeilijke wedstrijd. Het publiek zit er kort op. Dus ja, dat wordt gewoon moeilijk en dat weet je van tevoren. Maar elke uitwedstrijd voor ons is moeilijk. Dus daarin verschilt deze niet veel van de ander. Staat hier weer een tevreden Kees Kwakman? Want ja, een tijdje geleden, toen je niet in de basisopstelling begon, ja, toen was je redelijk ontevreden. Ja, maar ja, dat is ook een speler denk ik, die niet speelt. Dus daarin verschil ik niet veel van anderen. Toen was het perspectief voor mij gewoon niet groot. Ook omdat ik me toen alleen centraal achterin moest richten. Ja, uiteindelijk ben ik dan toch op middenveld gekomen. En is daar een plaatsje voor mij vrijgemaakt toen. En ja, die kansen die heb ik denk ik wel. Dat gewoon vasthouden. Want twee slechte wedstrijden, dan kan het zo weer anders zijn. Dus mij nu de taak om dit vast te houden. En als je speelt ben je tevreden. Dat is logisch. Maar heb je het idee dat je nou je plekje veroverd hebt? Of heroverd hebt moet ik zeggen in het elftal? Ja, dat denk ik wel. Maar ja, het waren ook niet twee makkelijke wedstrijden. Vitesse en Ajax waarin ik er moest staan. Maar ik merkte al wel afgelopen week dat het veel makkelijker ging voor mij. Ook conditioneel zat ik veel beter in mijn vel. En ik denk dat het in dat opzicht alleen maar beter kan worden. Maar ik heb nu ook wel weer geleerd dat het in de voetballerij heel snel anders kan zijn. En nu is het allemaal weer positief. Maar het kan ook misschien wel weer snel anders zijn. Maar het is aan mij om gewoon zo te blijven spelen. En dan denk ik dat de trainer geen reden heeft voor mij te wisselen. En wat ik eigenlijk wil weten is, zie jij weer toekomstperspectief bij NAC? Ja, ik moet ook even kijken aan het eind van het seizoen. Daar zullen we wel eens gerust een babbeltje over hebben. Welke positie ik me dan eventueel weer moet richten. Dat zal centraal achterin misschien wat lastig worden. Maar ik wil daar ook niet. Toen heb ik daar iets over gezegd. En nu ben ik weer tevreden dat ik speel. Het belangrijkste is nu dat we gewoon het seizoen goed afsluiten. En dan zal ik daar gerust eens een babbeltje met de trainer of met Graham Rutjes over hebben. En dan zien we het dan wel. Tot slot nog even terug naar afgelopen vrijdag. Het vuurwerk vooraf aan de wedstrijd, wat nogal wat ophef heeft veroorzaakt. Hè. Een gat in het veld, wedstrijd later begonnen. Hoe kijk je daar nu op terug? Want ja, je was redelijk over de zijk, had ik het idee. Ja, kijk, dat ben ik eigenlijk vergeten te zeggen, want dat moet ik niet vergeten. Wij hebben gewoon nog steeds de beste supporters van Nederland. Dus ik bedoel ook helemaal niet de supporters. Maar de actie op zich kon ik gewoon niet zo waarderen. En natuurlijk ook door de gevolgen. Dus het is wel achteraf gepraat. En je weet ook wel een beetje hoe ik ben. Dan reageer ik natuurlijk een beetje emotioneel. Maar
Ja, ik vond het niet echt een geslaagde actie. En met name om het hout, met name wat daarna op het veld kwam. Die vuurwerk, ja, dat moest van mij afsteken. Maar met name hoe je zag hoe het veld er toe aan toe was. Ja, dat hoort natuurlijk niet. En dat was voor ons gewoon niet fijn om dan te voetballen. Dus dat de mensen sfeer willen brengen en dat de loco's dat willen doen, prima. Ik heb ook daar geen problemen mee. Maar ja, de gevolgen die waren niet zo goed. En dat hebben zij ook niet zo gewild. Maar ja, goed, volgende keer iets beter regelen, dan kan het wat mij betreft wel weer. Thank you.